La relación exterior del Reino Holandés está satisfecho con la reunión que ha tomado lugar. Se espera que la relación entre Holanda y Aruba crece, pero también otras islas en el Caribe por unir más y para otro. El mandatario ha sido diferentes reuniones importantes que órganos más altos de Aruba. Vanmorgen om overleg te hebben met gouverneur Refunjol en met de voorzitter van de Staten, mevrouw Lopez-Tromp. En zojuist heb ik een lang gesprek gehad met de minister-president, een zeer plezierig gesprek. En ik heb ook enkele leden van de Raad van Ministers mogen treffen. En we hebben van net een fantastische presentatie gekregen van verschillende instituten. Ik zal er zo nog iets meer over zeggen. Bedrijven en instellingen die Aruba eigenlijk de kern laten zijn van deze regio als het gaat om duurzame energie, als het gaat om betrekkingen met Latijns-Amerika. Dit is mijn eerste bezoek aan Aruba als minister van Buitenlandse Zaken. Ik ben hier uiteraard wel eens eerder geweest en met heel veel plezier. Zoals u weet is Buitenlandse Zaken een verantwoordelijkheid voor het Koninkrijk als geheel. Maar voor mij is het heel erg belangrijk dat we dat doen op basis van gelijkwaardigheid en respect. Daarom ben ik ook vandaag gekomen om goed te luisteren naar het belang van de buitenlandse betrekking voor Aruba. Actualmente, tiene desarrollo está tomando lugar en la región Caribe. Es aquí, Holanda mira la situación de cerca. Relaties en veranderingen daarin die volgens mij ook aangeven dat er veel in de regio ten positieve kan veranderen. We hebben uiteraard gesproken over de ontwikkelingen in de regio als geheel, het belang van goede betrekkingen ook met de regio. Dat vind ik ook als minister van het Koninkrijk om op basis van uw suggesties ook ervoor te zorgen dat die betrekkingen goed zijn en blijven. Of het nu is met Colombia of met Venezuela of met Cuba, waar ook een heleboel nieuwe kansen denk ik liggen voor Aruba, maar ook voor het Koninkrijk als geheel. Ik zal volgende week ook een bezoek brengen aan Cuba op uitnodiging van de minister van Buitenlandse Zaken van Cuba, die vorige week in Nederland is geweest. En dan ga ik natuurlijk ook goed kijken naar wat zijn ook de mogelijkheden en de kansen om ook hier Aruba en de andere eilanden om hun belangen ook vorm te geven. Según el mandatario del Reino, de desarrollo aquí es importante para islas del Caribe trabajar junto del Reino holandés. Ik ben de minister-president en de regering van Aruba zeer erkentelijk voor de inzet die zij gezamenlijk met het hele Koninkrijk, dus Nederland en de vier landen, Nederland en de landen, die ze voeren gezamenlijk om een VN-veiligheidsraadzetel te krijgen. En dat doen we niet voor Nederland of voor Aruba of voor Curaçao of voor Sint Maarten. Dat doen we gezamenlijk, omdat we daardoor een deuk in een pakje boter kunnen slaan. Vooral ook als het gaat om de belangen van deze regio. Ik denk maar even aan de hele problematiek van de kleine eilandstaten, de ecologie, water, watermanagement. Dat zijn dingen waar Aruba denk ik een comparatief voordeel heeft en waar het ook van belang is dat we gezamenlijk optrekken om de landen die de ecologische problemen van klimaatverandering met elkaar moeten aangaan, dat die zich ook versterkt weten door een gezamenlijk optreden van het Koninkrijk. En ik denk dat dat van belang is. Voorts is er uiteraard gesproken over dat belang van veiligheid en stabiliteit in de regio. Thema's vrede, gerechtigheid en ontwikkeling, dat zijn de thema's waarop het Koninkrijk zich wil profileren. Nou, ik hoop bij verkiezingen in 2016 volgend jaar voor een niet-permanente zetel in de VN-veiligheidsraad. De slogan voor ons is Kingdom of the Netherlands, One Kingdom, Four Countries, European and Caribbean. En ik heb gezien vorige week toen we ook opgetreden zijn in de Verenigde Naties, samen ook met uw gevolmachtigde minister daar, dat dat echt ongelooflijk interessant is. En dat mensen ook echt kijken naar die samenwerking in het Koninkrijk. Para ATV Canal G5, Amita Farah Bukhout. Durante el mandatario trata de as bichidas del Caribe para que de mantener relaciones más cerca.